Het begon van de morgen met een helder waartype. Je kon erom zien, maar bij mij in Haanswaard staat er gewoon toch weer mistig. Ja, en die mist die zullen we de komende dagen echt helemaal kwijt wezen. Joen en vannacht wel opkledings, maar staat er gewoon meer en meer bewolking. Hege temperaturen, ja. Wij komen uit tussen de 6 en de 9 graden. De hoogste temperaturen 8 of 9 graden op de Eiloon, 6 graden op het Versteloon. Maar dan de wind, die helpt nog meer aan. Die wordt krachtig rond het uit het zuiden en het zuidwesten waai. En die wind natuurlijk in het kustgebied. En dan krijgt het waar een echt jestig karakter. Morgen vanuit het westen, noordwesten waai wat ruim, maar later in de middag ik wil weer een paar opkledings, vooral in het kust- en waardgebied. Daar kunnen de zinnen er nog wel eens even terugkomen. En de temperaturen morgen die binnen weer heeg. Hè. We komen morgen uit zomer bij de 10 graden heen. Nou, misschien op de Eiloon zelfs nog wel een graadje heger. Maar dan die wind, west, zuidwest, krijgt er rond het. En die huddewind vooral weer in het kustgebied. Let er misschien wel een beetje aannemend. Dat zou dan in de joentijd of de nacht wezen moeten. We zetten terug naar het vooruitzicht. Sneeuw met een leuke dag om boeten wat het dan. De zinnen is erbij, droeg waar, maar het waait wat stevig een huddewind. En krijgt 6 ontzon uit het westen en het zuidwesten waai. En als 9 is het klinkende kleren eerst. Maar een zwarmige wind, dat wordt uitwaaien, maar ik uit een trog wat lichter aan. Net een soort wetter, het kunnen ze even wat wierd wezen. En een man erachteraan, maar droeg waar, de zinnen en een temperatuur om het bij de 10 graden heen. De hege temperaturen van de tijd van het jaar. We maken morgen maar weer even in het waarsje.